eens goed, dames en heren, hoe bruin de Leon eruit ziet. Ja, kom ik juist terug van Benidorm, mijn manneke. En je hebt dat precies goed gehad, dan. Zeker, Theo, zeker. Maar nou heb ik er toch weer wat verre gehad. Heb ik er een prijs gewonnen. Maar vriendschap, wat zeg je nou? Een prijs gewonnen? Hoe dat? Ah, wel, ons Francine die zegt... Leon, haal mij eens een ananas en een bakje aardbezen. En kom ik zo naar een intermarché, kom ik daar binnen, is dat er ineens. Een lawaad. Flikker, flikker, tut, tut, rit, tut, bom, bom. Flikker, flikker, tut, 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 bum, bum. Ik zweer het al, Theo. Komt er zo Pop en Mieke naar me toe en die zegt in het Spons... In het Spaans dan nog wel? Ja, we zijn in Spanje, hè, Theo. Die gaan daar niet in het Chinees tegen mij klappen, hè. Dat is juist. Dus dat Pop en Mieke zegt... Proficiat, meneer, u bent onze miljoenste bezoeker. Flikker, flikker, tut, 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 bom, bom. Had ik daar 3 prijzen gewonnen. Dat meende jij niet, Leon. Dat meen ik zeker, Theo. Eerst mijn gewicht in chocolade. Aangewicht in chocolade? Mijn gewicht in chocolade. Dan mijn gewicht in kokosnoten. Aangewicht in kokosnoten. Dus je had aangewicht in chocolade en aangewicht in kokosnoten gewonnen. En wat was dan die een derde prijs? Dus €250 per mond. Wat dan? En voor hoe lang? Totdat ik een bounty heb gescheten.